Irene. Konnichiwa. Konnichiwa. Ik kom je feliciteren omdat je genomineerd bent voor een Visit Limburg Award, een thema gastvrijheid. Dank u wel. Yes. Dank u. Kom binnen. Alsjeblieft, hè. Wij zijn een Japanse B&B en wellness tegelijk eigenlijk, maar alles op zijn Japans getint. In Japan en Limburg geven heel veel aandacht aan accenten, maar wij geven daar nog extra de aandacht voor. En daarom willen de mensen hier zijn ook, die rust die ze hier ondervinden. Vertel eens Irene, waarom zou jij die award voor gastvrijheid moeten winnen? Hier in Limburg en België zelf vind je dit concept nergens niet. De unieke ervaring die je hier beleeft, zou iedereen ergens moeten kunnen meemaken.